Verliezen hier binnen de eerste studenten van zowel Stenden als de NL uiteenzet met een tweetalig programma. Er binnen hield iets meer basisscholen in Friesland, die naast het Nederlands en Fries ook Engels aanbieden. De proef valt toch nou zo goed dat Stenden het project uitbreidt wil. Wat we uitbezieken met deze studenten, meer Engels erin, op niveau. Net alleen nog als een vakje, maar ook in de orenvakken. Dus ik skietersonderwijs nou. Dat wordt in het Engels doen. Ik studieopdrachten die ze nou in het Nederlands krijgen, dan in het Engels. Wij willen dat meer in Uspabo. En ik voor Fries geldt dat. Janna Reitsma is een van de 14 studenten die het aan hier in het Fries, Nederlands en Engels les krijgen had. Zij beziekje van de midden met een tweetalig toneelstuk, de nieuwe lichting warmtemeidje voor het meertalige traject. Zo leren ze niet alleen een language, maar ook de gewoontes en gebruiken. Zo maken ze haar de cultuur eigen, waarin ze opgroeien. Zo de socialize, en worden sociaal en beschaafd. Ze fluitje from a cent. Nou, ik vind wel dat wij een pre hebben in de Pabo, maar tweetalig. En ja, want ons is normaal het programma en nu hebben wij het beetje extra. Bijvoorbeeld mijn Engels, dat ontwikkel ik wel een stuk beter dan dat we hebben wat reguliere lessen. Maar ja, dat is lang net zo soort dan dat we nou krijgen. Dus ik vind wel dat er een verschil in zit. Je wil het dus uitbreiden. Is daar de animo voor genoeg voor? Ik verneem bij docenten dat die stenen daarachter. Dat is denk ik heel belangrijk. Ik verneem in het veld, en dat ben toch aan één kant ook uw klanten, want daar leerden we voorop, die hadden belangstelling voor. Maar ik verneem ook bij studenten dat we de discussie net meer moeten vieren van, is dit nou belangrijk te ja of te nee? De hogescholen binnen net benauwd dat deze vorm van onderwijs studenten van buiten de provincie afschrikken zal. Nou moeten de studenten ook al verplicht Fries volgen.